De kippen van Koen van Mechelen veroveren Londen. Als we het geweer niet snel van schouder veranderen, hebben we in Limburg over 5 jaar 20% minder welvaart dan in de rest van Vlaanderen. Dat is de harde conclusie van econoom Piet Pauwels van de Universiteit Hasselt. Het wordt een jaareinde in mineur. De Limburgse economie laat een scherpe terugval noteren. En beterschap is niet onmiddellijk op komst. Het Limburgse bedrijfsleven vreest de weerbots van de sluiting van Ford eind dit jaar. Een geleerd econoom moet je er niet voor zijn om tot de conclusie te komen dat het vertrek van Ford Genk er hard in hakt. De conjunctuurbarometer ziet er niet goed uit. We hebben een heel goed eerste kwartaal gehad van dit jaar. En nu zien we toch voor het einde van het jaar en ook voor het eerste kwartaal van volgend jaar dat de conjunctuur achteruit gaat. Zijn we er echt zo slecht aan toe? In onze middaguitzending legden we de vraag voor aan econoom Piet Pauwels van de U Hasselt. Vandaag is er terug een dipje. En nog belangrijker vind ik, we moeten ons vergelijken met hoe Vlaanderen het vandaag doet. En dan moeten we vaststellen dat we geen inhaalbeweging kennen. Als we niet binnen x tijd, aantal jaren, niet maanden, dichterbij komen met een aantal factoren zoals export, innovatie, productiviteit, dan gaan wij binnen 5 jaar 20% welvaartsachterstand hebben. Dat is de harde realiteit en toch zijn er opstekers, zeggen ze bij VOCA. In oktober waren er 573 starters en er is onze Limburgse export. De verre export blijft het goed doen, zowel in het aantal transacties, meer dan 10% meer verre export de volgende 6 maanden in aantal bewegingen en in euro's zelfs 30% meer. Internationaal zaken doen, verder kijken dan de eigen navelstreng creëert jobs in Limburg. We hebben het te goed en moeten durven uit onze comfortzone te komen. Ik denk dat wij, zowel politiek, het middenveld, individuele ondernemingen en mensen zoals u en ik, meer moeten doen, beter moeten doen en niet hetzelfde beter willen doen. Ford trekt de deuren in Genk achter zich dicht. Met Melexis hebben we in de automobiel een Limburgs voorbeeld om naar op te kijken. Door de kracht van de nieuwe producten bij Melexis en van de medewerkers slaagt Melexis erin om een wereldspeler te zijn. De beste van Limburg zijn is niet genoeg.